Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet en er is weer veel gebeurd vandaag. Het belangrijkste nieuws is dat de uitzonderingen van kracht blijven. Waar gaat het om? Nou, zoals u wellicht weet heeft Amerika aangekondigd de sancties tegen de oliesector van Venezuela in april weer te laten gelden. Er was voor een periode van een half jaar enige verlichting in aangebracht, maar vanaf april zullen die weer gaan gelden als Venezuela niet haar democratische proces verbetert. Wat betekent dat voor Curaçao? Want die hebben een akkoord gesloten met PDVSA. Nou, daarover heeft het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken tegen Extra gezegd dat de uitzonderingen die eerder gelden ook in de nieuwe situatie zullen blijven gelden. Met andere woorden, als Curaçao een akkoord heeft gesloten met Venezuela over de levering van olie voor de komende 10 jaar, dan zal dat ook, als de nieuwe sancties weer ingaan, blijven gelden. Zo is nu de uitleg van het ministerie van Buitenlandse Zaken. Die zegt dat natuurlijk Amerika de enige partij is die precies weet hoe ze dit gaan uitvoeren. Caracas Bay is weer open voor zwemmers. En dat is goed nieuws voor de mensen die vaak gebruik maken van het prachtige water in de Caracas Bay. Afgelopen maandag raakte een zwemmer gewond. Waardoor is nog steeds niet duidelijk. Een grote kwal, een Portugees oorlogsschip, we weten het niet. De afgelopen dagen was het gebied dicht en is er uitvoerig onderzoek gedaan door de AVB, dat is de Dienst Agrarisch Visserijbeheer. Daaruit is naar voren gekomen, zoals Carmabi al aangaf, dat de spotwing jelly is aangetroffen, maar die is niet heel gevaarlijk voor zwemmers. Met andere woorden, het water is weer open en er zal de komende tijd nog steeds gekeken worden wat er zich in het water bevindt. Waarschuwing voor internetfraude, dat heeft de Curaçaose politie gisteren gedaan. Er zijn de laatste tijd veel meldingen binnengekomen van mensen die te maken hebben met internetfraude. Nou gaat het om het volgende. Onbekenden sturen een mailtje en zeggen dat er vanwege een update of iets dergelijks opnieuw de gegevens van de internetbankieren van een persoon moeten worden ingevuld. Gebruikersnaam, paswoord, pincode. Zodra dat wordt gedaan, halen de onbekenden geld van de rekening af. Dus de politie waarschuwt dat geen enkele bank hier op Curaçao mensen per mail om hun gebruikerscode of pincode of paswoord vraagt. Als dat gebeurt, kun je ervan uitgaan dat er sprake is van fraude en dan kun je het beste aangifte doen bij de politie en niet antwoorden op de mail. 5 jaar schietpartij Zomercarnaval. Gisteren heeft de rechtbank in Amsterdam 5 jaar gevangenisstraf opgelegd aan een Curaçaoenaar die vorig jaar tijdens het Zomercarnaval een andere man beschoot. Die raakte gewond en ook 2 andere mensen raakten gewond. Het zorgde voor een nachtmerrie omdat er heel veel paniek ontstond door de schietpartij. Ook vragen in de Rotterdamse gemeenteraad over de veiligheid van het Zomercarnaval. Maar in ieder geval, de man is nu veroordeeld. Hij kreeg ruzie met het slachtoffer vanwege een betaling van €400 die maar niet gedaan werd. Daarop probeerde de dader de ketting van het slachtoffer af te trekken. Die verdedigde zich en toen begon de dader te schieten. Treurige zaak, maar in ieder geval is er nu duidelijkheid over. APVO reageert op minister Silvania. De vakbond APVO heeft gisteren een persconferentie gehouden. Daarin legden ze uit wat precies de strijd betekent die zij voeren voor de werknemers van de ambulancedienst. Dat die ook in het juridische kader als ambtenaar kunnen worden aangemeld. De minister Silvania van Financiën had op Facebook gereageerd. Waarom heeft de vakbond niet al dat jaren geleden gedaan? Nu zegt de APVO, het kan dat de minister een andere vakbond prefereert, dat mag. Maar wij strijden voor de ambulancemedewerkers en dat zullen we blijven doen, aldus de APVO. Auto richt grote schade aan gisteren bij de Nijlweg. Een nachtmerrie voor de mensen die daar langs de kant stonden en opeens een auto op hen af zagen komen. Die draaide een paar keer rond, nam een watermeter mee, een elektriciteitspaal, een pick-up die er stond en boorde zich uiteindelijk tegen een huis aan. Heel veel schade, schrik ook bij de mensen die langs de kant van de weg stonden. Het was ter hoogte van Stalantillen. Een vrouw is gewond geraakt toen ze probeerde weg te rennen voor de aankomende auto die, zoals de politie nu zegt, veel te hard reed. Ruiten van auto doorboord met kogels en nog een incident gisteren in Monte Carmelo bij de Cubaweg.
kreeg een man ruzie met iemand met wie hij al vaker ruzie had gehad. Die besloot te schieten op de wegrijdende auto. De man zat erin met zijn vrouw en wist naar het politiebureau te gaan. Daar bleek dat er verschillende ruiten kapot waren geschoten. Er waren allerlei kogelinslagen in de auto, niet zowel aan de buitenkant als aan de binnenkant. En de slachtoffer vertelde dat het niet de eerste keer was dat de man de ruiten van zijn auto heeft geprobeerd kapot te maken. Een langlopende ruzie die dus nu tot een kookpunt is gekomen. De politie onderzoekt de zaak. En wij nemen even een korte break en zijn zo bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUM. É único na Kosovo. Por el año 2016, nós tínhamos a planta de bloque mais grande de Kosovo, HES 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente cor e forma. En dan gaan we verder met honkbal, Serie del Caribe. In Florida wordt dat gehouden. Nou, Curaçao heeft het lastig. Gisteren werd verloren van de Dominicaanse Republiek. En dat betekent dat van de 5 gespeelde wedstrijden er 3 zijn verloren, 2 zijn gewonnen. Vanochtend om 11:30 moet er nog gespeeld worden. Dan gaat Curaçao spelen tegen Puerto Rico. Winst zou kunnen betekenen op basis van onderling resultaat dat Curaçao toch naar de halve finale gaat. Maar helemaal zeker weten we het niet. In ieder geval moet Curaçao gewoon winnen. Het is lastig op dit moment met de Serie del Caribe. Ook de wedstrijd tegen de Dominicaanse Republiek. Die flink werd bekeken hier op Curaçao. Leek het even goed te gaan. Maar uiteindelijk moest Curaçao het onderspit delven met 2-0. Het wordt goed bekeken dit toernooi met 7 verschillende landen uit het Caribisch gebied en Zuid-Amerika die tegen elkaar strijden voor de Serie del Caribe. Een mooi toernooi. Dan Bonaire, daar is dengue geconstateerd en dat heeft toch voor enige ophef gezorgd. We melden al eerder dat er een stijging van het aantal denguegevallen waren. Maar nu schrijft het Caribisch netwerk dat de 18 meldingen die de infectieziekte veroorzaakt, die wordt veroorzaakt door de tijgermug, toch tot wat commotie heeft geleid. Dit is op dit moment niet alarmerend, maar we blijven kijken of het niet erger wordt, zegt arts en epidemioloog Izzy Gerstenbloed. Die gaf een persconferentie hierover op Bonaire. De afgelopen 2 jaar is er op het eiland geen dengue geweest. Dat waren mooie tijden, maar rond in de Cariben is er weer sprake van een stijging. En dat betekent ook dat Bonaire ermee te maken had. De laatste grote uitbraak was in 2012. Daarna was er in 2015 wel chikungunya en in 2016 Zika. Maar toch, ja, Bonaire houdt de situatie goed in de gaten. En geeft ook aan dat het moeilijk is om het buiten deur te houden. Maar iedereen kan zijn of haar bijdrage leveren door geen stilstaand water te laten in de tuin of in huis. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Nederland heeft samen met Jordanië via de lucht hulpgoederen afgedropt in Gaza.
Deze ladingen zijn bedoeld voor een Jordaans veldhospitaal in Gaza. Het gaat met C-130 Hercules transportvliegtuigen. Die zijn inmiddels weer veilig teruggekeerd. En minister van Defensie Kasia Ollongren bedankte de militairen die de operatie hebben uitgevoerd. Er komt op dit moment heel weinig hulp binnen bij Gaza. Dat heeft te maken met de beschietingen vanuit Israël. En de meest effectieve manier om op grote schaal goederen ter plekke te krijgen is over land. Maar daarvoor is toestemming van Israël nodig en daarom is ervoor gekozen het via de lucht te doen. Defensie zegt paraat te blijven staan waar mogelijk om aanvullende humanitaire en medische steun aan Gaza te leveren. Dan gaan we verder naar Chili, want dat land wordt al getroffen door hele zware branden. Al voor dagenlang is de brandweer de hele dag in touw, 24 uur per dag om de bosbranden tegen te houden. En nu kwam ook het nieuws dat de Chileense oud-president Sebastián Piñera is overleden bij een helikopterongeluk in het zuiden van Chili. Hij diende 2 keer als president van het Zuid-Amerikaanse land. En hij was met zijn vrouw op vakantie en is met een privéhelikopter neergestort. Ondanks zijn eerste termijn was er een snelle economische groei en een sterke daling van de werkeloosheid. En daarmee werd hij heel populair. Zijn tweede termijn was iets minder succesvol. Niettemin heeft Chili en natuurlijk de omringende landen met schok gereageerd op de dood van deze oud-president. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.